Goeiedag iedereen te Hulst. Een nieuwe update over de bikepark. Dus een bikepark hier op 1 kilometer van de binnenstad, 3 kilometer van de grens. Ja, deze ochtend wat sneeuw, momenteel motregen. Hier nog even mooie beelden over dit parcours. Dus zal ingericht worden vol met hindernissen. Veel belangstelling. Ik heb gezien op Google Maps, waar dat ik dus ook foto's zet en afzonderlijke informatie. Meer dan 6000 bezoekers zijn er daar geweest voor interesse op het gebied van dit hier. Hè. Hier nog een mooi beeld overzicht, dus vlak naast de N290. Voorzien vermoedelijk voor einde april, nu 2025, met mogelijk nog opties nadien. Dus die zullen bijkomen. Ja, zo te zien wordt het wel een serieus parcours. Dus ook die bijkomstige zaken hier. Ja, dat wordt spannend.
Zo even mooi de locatie hier uit de lucht. Natuurlijk de weersomstandigheden momenteel, dus met de sneeuw, momenteel motregen dus ook, heb je weinig zicht, dus vlakbij de binnenstad. Hè. Zo, ik vond het nog even interessant dit te delen, dus de nieuwe update nu van 11 februari 2025, dus er komen nog nieuwe natuurlijk, en dan ook verder vluchten bij de afwerking. Dus je ziet ook momenteel het weer hier, motregen, wat mistig uit de lucht hier, mistvorming. Zo beste mensen, tot de volgende keer, tot een nieuwe update. Zo, dat was de update van de vlucht voor vandaag. En nu kunt u ook nog de route volgen met de fiets tot de binnenstad. Tot de volgende.